Ik had muisjes gekocht, maar ik had helemaal geen idee dat er heel sterk kattenkruid in zou zitten. Maar Martine die is zo haai als een Vlaamse papegaai. Oh, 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 oh. Zo Martine, sterk spul hè. Sterk spul is dat hè. Ik een roodrukje die wil ook wel. Maar die hou ik ook even op een afstand. Oh, oh, oh. Nou, dat kwam hard aan, hè. Daar hadden we maar niet op gerekend. Ze is al uitgeteld. Oh, jeetje. Grote poes. Dat is een klein muisje, helemaal ondersteboven. Nou, hij wil ook kijken. Ik weet niet of het effect op hem hetzelfde is. Maar. Hij is voor ander kattengras is hij vrij ongevoelig gebleken. Dus, of kattengras, kattenkruid moet ik zeggen. Vaker met die twee in de war. Nee, hij heeft helemaal geen last van. Die grote kerel. Echt niet te geloven. 30% van de katten is niet gevoelig voor dit kattenkruid. Maar dat is wel een alternatief type. En toen was hij weg. Zij gaat er bovenop liggen, zodat hij hem niet ziet. Dat is nog eens een partij clever, zeg. Kijk, kijk, kijk. En hij heeft al in de gaten waar hij ligt. Dit kan alleen maar op ruzie uitdraaien, echt. Kijk. Martine is de verstandigste. Zo'n mooi kleurtje, hè? De kwaze muis. Zouden ze die in de natuur ook hebben? Hey, boef. Ik had er 5 gekocht. Nou, dit is wel een succesnummer. 6 euro, verdikken me. Nou. Ja, hij is toch ook wel een beetje... Dit is wel inderdaad sterk kruid, zeg. Dat heb ik bij hem al niet eerder gezien, dat hij erop reageerde. Hop, op de grond. Zo, dan stoppen we de opname maar, hè, Martine.